Live from the 102.3.911 101 Fatnote radio station. This is a Z5 exclusive. 2016 boss. Nieuwe jaar, nieuwe manieren. Kijk dit zien. Nilo, ga je er gooien bro? Talen met zijn mas boss. Legal. Die shit is dan intergalactical futuristic, ik stout bro. Ik ra nog in straat om mijn flows, het zal maar die riepen ze oud voel. Ik safkool soos clubdrif en premium in ice in the days when we roll through. Die okka nie bijza, die bolla nie bijza, we wassen ze volk voel. Lila whisper dit, bring my je repen wat dit so kom rugged. Die hond is hier in het, my downloads is stop en die skarrel nog vir het. Je mag het begin het, lees tussen lijnen, je krap nou weer in het. Maar kort nou in flow, so je kap nou weer in het. Ik tattoo je roos, so ek sabile in het. It's dominant in het, maar niet te veel julle se stamina in het. Kom sonder een kar en ek ranne die pinne. Salute vir die lani wat naam hier in het. En nie check net hoe jy hoor, nee die dog grip meme. Salute vir Jimmy, Catty, Kaito, Scubby en Vampie. Nou moet nie focus brie, hier sien nog plek vir jokers. Hou op tricks pose wat oud is, brie flow in en uit soos koumas brie. So hou op brouwers brie, G5's die realers van rappers. Nilo's die naam, ja ek staan soos ek staan vir die vlag door die dag wat ek trek is. Kom een lang pad aan. Dan moet zo my aanvat man, kans vat man, my rang vat man. Hulle dink ek se bang gat man, hulle praat net hard net, try rip hard. Die feit omdat ek sê ek se baas net, raas net, jaag net, bly kwaad net. Een saak is ek voor die mic grip, mic step. Come on, member van die old school, leader van die new school. My klik wat die proof is, gezonde die. Hier se kat omdat jy push in jou boots. Ze woorden in je thoughts en hij thoughts in je mond. En een hot not wat beats, stekkeling bro sports. En of course, je moet niet beplant in je borst. En die basepump, die speakers om mijn borst. En ons rug het, ons zet het op, ons hou het op. Met C5 van mijn rug, zij thoughts. Met een lock, blaze, drop, rijns, klop in je kop. Van ik binnen, van ik kan, zij. Die is getter die, niemand kan mij battle of tackle. Hip-hop, blij maar je weet het niet. Die is G5, faculty. A rebel op je mic. Skill hem op je mic. Cannibal, terrible, insane op je mic. Dan moet ze squat op je side. Harde gat als ik ben in een fight. Dus los voeren wat groter als je size. Zo, hou een poos man, vang een poos man. Wil die saam ons rang, die zijn grondslag tussen vipers. This is a Z5 exclusive.